Filipino. Ayun, may Jollibee. You want Jollibee? Wingstop. Wie? Wingstop, is dat een van je fastfood? Ano? Oh, dat zijn wel Wingstop. Naku, yari na. Yan daw yung gusto ng anak ko. Wingstop, one of her last. Ah, dan krijg je chicken wings of wat? Nako po. Jackpot. Jackpot. May jackpot ka dan. En Debbie wil een food van Wingstop. Oh my goodness. Ayan, pupunta muna kami sa Seafood City, guys. Tignan ko kung anong mabibili doon. Ano? May Jollibee. Nakikita ko na yung Jollibee. Ayan, Jollibee. Punta kami sa Tuto Grills. This do what I'm cooking it in Netherlands. In the Netherlands. Ang daming pagpilian. Ito po yung ano natin. For here, ito yung tubo natin. Okay. 20 items or more or just 10? I don't know, maybe more. I can eat it tomorrow. Oh, ito na lang daw. 20 or more. Para marami-rami. En ik moet er ook eten. Oh, itakdak chicken na. De wing. I went this one. Oh, misschien een beetje meer. 4. Beef intestine. Ah, nee, dit is pork. Ja, voor mij. Ja, wil jij? What more? What you want? Ay, may tinga. Ano yun? Pork. Marami bang sabaw yan? Gusto ko to. Lobster. Wat heb je? Je hebt er nog in 20. Nee. Okay. Iniinit pa to ate, no? Yeah, they are going to warm it. Ate, ano? Bulak, chicharon. Bulak lang. Naku po. Wala kasi ito sa amin eh. Saan kayo? Netherlands po. 2 for... Samantalain nyo na. Opo. Hindi, bago po kami uuwi. Bibili po ako. Hotdog pakken. Hotdog. Okay. Baka mapapasobra. Okay lang. En niet voor mij, voor de dog. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. What else? Kwek. You want to try this one? You're asking me. This. Ja, wat is dat? Eggs. Eggs. Kwek. Dan zie ik hem wel. Ja, pak maar één keer wel. Ja, als ik hem niet eet, dan eet papa. Wat heb je eronder dan? 14. 14. Oh, nog minstens 6. Wat is dit hier? Ayan guys, street food. Meron kaming chicken bulaklak. Meron kaming kwek. Meron kaming ba to? Pork intestine. At meron din kaming ulo ng chicken. Ayan. Dit is beter dan de restaurant. Nou, dit is niet in drinken. De hotdog is lekker. Wil je nog hotdog? Ja? Vind je? Anders gaan we gewoon vanavond naar de Wingstop. Nou, gaan we vanavond naar de Wingstop dan. Ja, lijkt me leuk. It's up to you. Okay. Moet je me wel beloven dat je vanavond wel gaat rijden? Oh, wat heb je nou weer gedaan? Nu moet je, hè? Want deze is dezelfde toen bij je tand. De lekkere. How many hotdog? How many hotdog? 4. Sarap. Doe maar anak. Wat is dat? Het ziet er een beetje aangebrand uit. Ja, maar niet eigenlijk. Wat is het? Lekker ha? This is good. This is good anak. Wat is dat? Intestine. Enak din. Nee, dat was deze toch? Ang andere. This is the big intestine, the one they cook in Nederland. Oh, die bij Tanko.
Mm. Nandito tayo doon. Ay, nandito pala. Ay, sorry. No, mamaya tuloy yun. It is tin bandikit. Ito. Ik ben echt lekker deze. Eet je maar op dan. Die. Die. Waar is mijn kooi? Allemaal op. Het is geen kooi, het No, maar. is een testen. Dit is de pork. Dit is chicken. Mm. Ik moet Filipijns gaan leren. Mm. Kak mo. Oh, dat moet. Was your mama? Is niet zo lekker. Is anders. Deze iPad kids. Niet zo'n big ass iPad. Kijk, mijn ding. Ja, dat hoeven niet grote dingen. Klopt ze wel mee. Maar je kijkt anders. Stel je voor, papa had het niet gezien. Portje. Bandak. En ik zie hem. Stel je voor, papa had deze plek niet gezien. Stel je voor, we waren nu naar de seafood. Mama, dit is de tweede keer Filipijns eten bestellen. Wat vind je? This one. The street food. Maar die is even. Chicken. Mm. Sarap. Sarap. Ang sarap guys. I'm gonna buy this again. Oh jee. Ik kan meenemen. Oh jee. Maar may vanavond, jullie komen terug toch vanavond? Ja, I think it's allemaal op. En dat ga ik vragen. Ang sarap. Daarom zit hier ook iedereen onder de tattoos. Ang kulok. Sarap pa? Snap, snap. Is het zo? Jouw lichaam. Wat is dit hier nou? Kippenhoofd. Kippenhop. No way. Kieuwen in de mond. There's some bones. No way dat hij dat heeft gedaan. Grabe, ang laki ng Walmart talaga guys. Laki ng Walmart. Saan kaya yung water nila dito? Ryan. We're at the Red Ribbon. Red Ribbon in Las We're doing a Vegas. lot of Philippine stuff while we're in the USA. Right. And it's nice. Yummy. Sa akin halo-halo, walang sugar. Si Scarlett kakain ng ice cream. Oh, you want the ice cream? Ja, You gotta have it, the ice kan cream. niet, dat moet nu, want dan komt mama niet met de hallo. Maar dan hebben zij kokosmelk. dat hebben we. Sarap. Ja.
Papa, wil je proeven? Matabang. Walang sugar. Misschien wil ik er dadelijk toch in. Wil ik van jou proeven? Ja, je mag van mij. Mainit sa labas. Jouw is lekker hoor. Ja. Dadagdag pa daw sila. Moeten we ruilen? Ja, is goed wel, maar... Ik heb een rommel gemaakt. Yung hanapit. Mango. Ja, lekker. Matabang yung ating halo-halo, walang sugar. Ang masarap. Malamig. Kaya asawa ko ng ano, halo-halo. Erbij? Sila kumakain na Correct. ano, matamis na ice cream. Zo goed. Allee. Ayan guys, ang init dito sa Las Vegas. Nag-shopping kami ng konti. Ayan. Ayan yung City Food City. Nasa likuran ko. Kumain kami ng halo-halo. Ayan. Ay, thank you. Ang init. Grabe. Parang sa Saudi Arabia. Ganito kainit sa Saudi Arabia. Yung asawa ko. Papuntahan na naman kami. Tinatamad ako today lumabas. Hindi kami lalabas ngayon. Bukas na kami papunta ng Las Vegas trip again. Last day namin tomorrow.